Etenstijd! Kom maar halen! Dit is zo fascinerend, Frankie. Vertel eens wat over mijn vissenvriendjes. Oh, wacht even. Ik zet de speaker wel aan. Ah, de kreeft. De kakkerlak van de zee. Hij brengt zijn leven door op de bodem van de oceaan en verwisselt iedere week van schaal. En dan eet hij hem op. En dat noemen we nou recyclen, hè, Frankie? Ah, kijk eens naar die aaszittende krab op de vuilnisemmer. Zich niet bewust van de aanwezigheid van zijn natuurlijke vijand, de ballonvis. Oh, dat dacht ik niet. Ik wist wel dat ik jullie twee uit elkaar moest houden. Niks te danken, meneer Krabs. Au, au, au. Ah, kijk eens hoe de hongerige zeester zijn eigen maag uit zijn lijf projecteert om zijn maaltje op te kunnen eten. Terwijl de primitieve zeespons voedzame stoffen en zuurstof uit bacteriedeeltjes filtert. SpongeBob gaat dit never nooit geloven. Ah, de reuze-inktvis, een van de grootste roofdieren op de bodem van de oceaan. Texas toast! Het is maar goed dat mijn boomkoepel van 10 ton drukproef glas is gemaakt, hè, Frankie? Oui, Sandy, dat is waar. Maar helaas, pindakaas kan de giftige en zeer intelligente inktvis met zijn bek ook door keiharde rotsen inbijten. Zoiets zie je ook niet iedere dag! Octo! Oh, wat een beukennoot! De strijd van de sterkste raast door in het dierenkoninkrijk. Mijn vrienden! Mijn boom! Sandy, dit weet jij vast wel. Wie is de natuurlijke vijand van de inktvis? Dat is een goed idee. Met behulp van haar veelzijdige staart roept de Texaanse landeekhoorn de natuurlijke vijand van de inktvis. Daar komt ze al, jongens! De valvis. Grijp een parel! Sorry, Octo! Oh, zijn die 2 uur om? Gelukkig! En zo wensen wij de Neptunusmaan een blije adieu, terwijl hij weer neerdaalt in de aarde waar hij vandaan kwam. Tot over 100 jaar maar weer. Goal! Wat gebeurt hier toch? Mijn kleren! Sandy, waarom is je boomkoepel kapot en is iedereen naakt? Nou, SpongeBob, laten we zeggen dat dit de interessantste verjaardag was die ik ooit heb gehad. En natuurlijk wordt de Neptunus maan altijd opgevolgd door de Neptunus zon. Zoiets zie je ook niet elke dag. Hé, hey, ik krijg van jou een burger. Ik weet het niet. Is het gevaarlijk? Babe, het is geen gevaarlijk.
Waarom, wat dacht je van jojo, hè? Toch cool, jojo, hè? Of niet? Oké, we doen het. 1, 2, 3, ja! Dit is zo koraal! Dylan, help! Dit is niet gevaarlijk! Oh man, aangespoeld! Hier krijgen we zoveel problemen mee! Laat liggen, wegwezen! Oh nee! Maro, gaat het wel goed? Oh Octo, het spijt me zo dat ik niet wilde luisteren! Maakt niet uit, we moeten hier heel snel weg! Oké, hou nog even vol. Hou vol! Waar ben je? Dylan heeft me gewoon zomaar gedumpt. Mijn leven is voorbij. Oh, zo erg is het toch ook niet? Wat heeft onze jongen een hoop interessante vrienden. Wat is dat voor feestsnackjes, schat? Aquarium visvlokjes. Oeh, dan is het echt feest, hè? Waarom mocht ik nou niet in het laatste huis? Oh, dat huis was te gevaarlijk voor jou. Au. En trouwens, het was maar een huis. Maar dit is een kasteel met een gracht en noem maar op. Het is wel heel ver van Bikinibroek. Weet ik toch? Huh? Ik bedoel, maak je geen zorgen. Het is maar 1 uur of 11 bij de krokante krab vandaan. Ik weet het niet hoor, Octo. Het lijkt me niet echt de veiligste buurt hier. Kan dat pipis leuk? Bip. Hé, hey, SpongeBob. Deze handjes zijn kluimeren niet te zuinig, potje handjeklap. Miep. En wat is handjeklap nou zonder tijd? Miep. Hine, mine, met die boltaart. Ik eet dat in een flinke vaart. Mama belt de dokter en de dokter zegt... Hine, mine, mutte, tuffeltaart is slecht. Beep, beep, beep. Beep, beep, beep. Beep, beep, beep. Beep, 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 beep. Beep, beep, beep. Lost. Beep, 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 beep. Morgen, SpongeBob. Morgen, Patrick. Nou, het werd eens tijd, SpongeBob. Of moet ik hem Laatbob noemen? Ha! Laatbob! Als u klaar bent met snurken, wil ik graag een krabburger bestellen. Ogenblikje. Eén krabburger, SpongeBob. Miep, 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 miep. SpongeBob, hou nou eens op met dat gemiep. Wat denk je dat je bent, een ansjovis? Ik hoor geldmiepjes. Zijn de ansjovissen terug? Het is SpongeBob. SpongeBob? Wat is hier in Neptunus nou aan de hand? Ah!
Dan niet gewoon. Je hoeft alleen maar een uitgang te tekenen. Maar ik heb toch geen pen? Je bent een octopus. Je zit vol inkt. Ik ben thuis. Hé, waar zijn SpongeBob en Patrick nou gebleven? Och ja, ik ga naar de plek waar alle fantasie de kop wordt ingedrukt. Mijn suffe, nutteloze, slecht betaalde werk. Ah, die goede oude saaie krokante krab. Ik ben voor het eerst blij om hier te zijn. Mag ik uw bestelling aannemen, meneer? Moeten we het hem vertellen? Ja, hij klinkt zo gelukkig. Eén krabburger combi komt eraan. Gelukkig kan ik de rest van dit weekend lekker relaxen. Oh! Iedereen plat op de grond. Dat is de spookvisser. Oh! Nee, niet de spookvisser. Kom maar op met die doekoes. Goedenavond, meneer. Welkom bij de krokante krab. Geef me al je toekoes. Nou, ik help met plezier een vriend uit de nood. Nood? Ik zit niet in nood. Ik ben de spookvisser. Ik beroof deze tent. Nou, dat is super onaardig. Ik arresteer je in naam der frituur. Oh ja, dacht jij dat? Geen paniek, vrienden. Ik heb de slechterik gevangen. Wat een bedrijf. En waar denk jij mee bezig te zijn? Een slechterik vangen. Dat is geen slechterik. Hij werkt hier. Hij belooft ons elke nacht. Dat is een nachtploegtraditie. Nachtploegtraditie. Oeps. Het spijt mij door, meneer Spookvisser. Meneer. Oei. Geen paniek, kleine gele man. Je hebt een gave vistechniek. Respect. Oh, nou, u kunt er ook wat van. Nee, serieus, lui. Nog veel dommer dan de eekhoorn is. De spons. Ik bedoel, ik ben zo dom dat ik niet eens een ruggengraat heb. Hey, wow. Kijk nou eens, ik heb geen botten. Dat is waar. En krabben. Oh, jongens, die zijn zo arm dat ze altijd rood staan. Het is waar, ik ben arm. En ik zal wat vertellen over vissen. Jongens, wat een stinkers. Hoe kan iets dat ze leven lang in het water ligt zo erg stinken? Ik bedoel maar. Blip, blip, waar is de zee? SpongeBob, ik ben bij je. Bedankt, Pet. Hey, hallo. Ah, die Sandy, ik ben het. SpongeBob. Even geduld, ik doe open. Mm.
Sandy, er gaat hier iets vreselijk fout. Er is hier dus geen... water. Natuurlijk niet, man. Frisse lucht. Oké, dan. Geen burger van plankton. Ik ga naar binnen. Eeuw, ik krijg de kriebels zo dicht bij de bek van een walvis. Op dit punt hoofd, straks moet ze maken. Lekker knus. Mijn moeder zei al dat ik in een walvis zou eindigen. Of in de bak. Wie gaat er daar? Wie gaat waar? De naam is Gebetto. Doe je hoed af en blijf nog even. Daar hebben we helemaal geen tijd voor, ouwe man. Want we zijn op zoek naar ons broodje. Een ciabatta? Nee, zoiets heb ik hier in de buurt al in geen maanden gezien. Hey, Gebetto. Wat heb je daar achter je rug? Is dat onze krabburger? Nee. Oh. Aha. Ik heb de burger! Aha, ik heb de bruid! Toe, zoon, ze stelen ons eten! Wie steelt hier ons eten, papa? Ik grijp ze wel, ik grijp ze wel! Grijp ze, Pinocchio! Oh, nee! Maagkramp op het strand? Dat is niet leuk! Ik wou dat het weer wegging. Huh? Je wens is vervuld. Steek je hand uit. Wauw! Wat is dat? Voor een snelle oplossing bij maagkrampen, probeer slik en spoel. Dan wordt het fijn zonder pijn. En spoel die stomme man van mij ook maar meteen weg. Dank je, extra sterke slik en spoel. Dan moet ik die eten maar gewoon uitschrikken. Ik zei dat ik dat niet... Mag ik een kopje inktvissersap lenen? Dankjewel. Oeh, haal nog maar snel wat meer zwarte limonade, vriend. Ja, nog meer. Kom, poesje, poesje. Oeh, kom maar, poesje, poesje. Oeh, wat een brak, poesje. Wat? Dat wordt nog meer zwarte limonade. Is die weg? Wat was dat? Is daar iemand? Hallo? Wie is daar? Ik word gek. Ik weet niet meer of het echt is of niet. Ik ben een berg.
heks tafelkleed! Alsjeblieft, geen enge slaapliedjes. Papa! Ja! Dank je, papa! De krokante krump, hoe kom ik hier nou terecht? Ik denk niet dat ik naar binnen wil. Op deze krant staat een datum die pas over 60 jaar is. Ik kijk niet. Ik durf het niet. Alsjeblieft, stop. Kan ik je helpen, jongeman? Octo, als jij ook zwarte limonade wil, dan moet je achteraan aansluiten. Ja, jij doet net als iedereen in de rij. Aan de mandjes, meneer Krabs. Hoe heeft u Octo zover gekregen? Dat staat hier in zijn contract. Ik zal werken als een paard. Hé, haal die muilezel weg bij mijn showpony. Dit hier is een raspaard. Moet je die flank zien? En wat dacht je van zijn benen? Om maar te zwijgen over zijn kontje. Oh ja, ik ben een echte Henk. Kijk eens goed naar jouw bak, hondenvoer. Ik geef nog altijd de voorkeur aan mijn bak hondenvoer in plaats van aan uw hengst. Oh ja? Wat dacht je van een race? Degene die als eerste een krabburger in de zwarte duivelbaai bezorgd vindt. Kom maar op! Ik wil een goede race, dus eerlijk. Wacht op de bel. Ja, even stop, happen. Oh, oké. Hey, dat stof was verrukkelijk! Dit sluipwegbord zorgt ervoor dat SpongeBob en Patrick nooit bij de Venus aankomen. Ja, ja, toch dan! Sluipweg, dit kan een truc zijn. Maar ik hou van trucs! Ja hoor, we liggen voor. Nee, jullie liggen nu achter. Huh? Oh, Patrick. Oh. Hier is wat glibberige mosterdslokjes. Dat was extra hete glibberige mosterd. Oh, wat een vis. Ik heb nog één trucje in petto. Dit is de politie. U krijgt een bekeuring voor het hardrijden. Nee, dit is de politie. U krijgt een bekeuring voor het nadoen van een politieagent. Hier is uw bestelling, meneer. Wat? Ik had honger. Gewonnen! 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 Ik heb het beste paard! Ik heb het beste paard! Ik wil eigenlijk geen paard meer zijn. Oké, maatje. Maar vergeet niet, je kunt worden wat je maar wil. In dat geval ga ik nu voor een krab. Oh, ik dacht het niet. Kom hier, jij bent beschagen. Wat?
Wat dacht je van een ritje terug naar de krokante krab, cowboy? Een neem me niet kwalijk, meneer Octo, maar SpongeBob zegt dat u Patrick heeft getraind met hardvochtigheid. Patrick? Die is niet te trainen. Elke keer als ik zeg zit. Oké, nou, elke keer als ik vraag of die wil apporteren. Draai. Geen spont. Cheerleader split. Kip. Kip. Luchtgitaar. En nu speel dood. Wat? Het is u gelukt. U bent werkelijk een genie. Ach, ik wil niet opscheppen, maar... Fantastisch! Wij hebben een probleemworm die getraind moet worden. Ja? Laat maar komen, mannen! Zeg maar hallo tegen... Nee, daar ben ik uren geleden al uitgekomen. Ik wilde Octo gewoon een goed gevoel over zichzelf geven. Nou, is het genoeg. Oh. Hopelijk is Octo niet te hardvochtig. Goedemiddag, beste heren. Het is weer een prachtige dag. Het is nog vreemder dan ik me had voorgesteld. Anemoontjes, wat zien vissen er raar uit zonder kleren aan. Woehoe, salut! Ja, vooral die grote lelijker daar zo. Meneer Oké, luister. Als alleenstaande vader met een walvisbaby, heb je niet veel tijd voor sport of gezond eten of... Oh, laat ook maar. Maak als de sodemieter dat je naar het kamp komt. En als iemand het vraagt, dit is nooit gebeurd. Die zal zich wel rot schamen. Patrick, waar is je broek? Die hoef ik niet meer. Ik ben vrij. Ja, Patrick, kom terug. Doe ze met schoenen aan. Nooit meer. Daar is de rubber eend die meneer Krabs me vroeg te halen. Nu heb ik je. Wacht maar tot meneer Krabs hoort dat je een toilet bent. Je verliest je octokam, heer. Als ik niet tot mezelf kom, dan ren ik straks weer als een gek naar de krokante krab. Dan storm ik weer door de voordeur naar die gele kop bij SpongeBob toe. En dan zal hij zeggen... Hoi, Octo. Heb je gedaan wat je moest doen? Ik weet dat je hier zit. Hij gaat terug naar de krokante krab. Ik pak hem daar. Nu heb ik je, SpongeBob. Hé, hey, trek wat kleren aan. De waarheid komt nu bloot. Oké, zo, dat is beter. Oké, wederom geen reden voor paniek, jongens. Gewoon een beetje vertraging. Kom op. Welk monster zou dat arme visvolk zo gevangen willen houden? Ze zijn zo prachtig. Ja. Die daar is om te zoenen. Ik ga maar weer even zitten. Kom op. Zijn er problemen? Ja, het is geweldig. Ik krijg dit rotding niet vooruit. Hey, ik heb een goed idee. Ik ben zo terug. Goed.
fout. Terwijl we wachten op dat goede idee, zingen wij al lang zal die leven voor onze jarige medereiziger. Lang zal die leven. Bobbetje! Ik wist dat het lege aquarium je lieve al zou breken. Dat was echt een goed idee, Patrick. Nu kunnen we hier eindelijk weg. Wat? We laten die arme vissen toch niet achter? Nee, ik ben verliefd. Ik snap wat je bedoelt, jarige Bob. Maar wat kunnen wij eraan doen? Dit is echt het geweldigste ding dat ik ooit heb gedaan. Ha, naar het strand! Naar het strand! Oké, allemaal. We beginnen zometeen aan de laatste etappe richting Bikinibroek. Dus dit is jullie laatste kans om foto's te maken voor we onderduiken. Ja. Oh, vaarwel, mooi vasteland. Ik zal je nooit vergeten. Vaarwel, mijn lief. De film gaat beginnen. Dit is helemaal niet eng. Dat is een vishaakje. Allemaal uit het water! Dommerts. De visser heeft beet. Hij maakt visstiks van die kinderen. Ik kijk niet. Is het engste deel al voorbij? Ik ga even heel voorzichtig spieken. Lief dat je me hier wilde ontmoeten, Edwina. Midden in de nacht. Patrick, kijk maar weer. Echt waar? Ah, nog erger! Ze zoenen! Ik hou van je, Suzy. Ik heet Jennifer. Ik zal je nooit verlaten, Jennifer. Vaarwel, Barbara! Dat is het allemaal! Zeg, ik lust in deze popcorn! Sorry! Twee uur later. De kust is veilig. Oh, nee, de film is afgelopen. Oh, nee, we hebben eigenlijk niks gezien. Nou, nog een keer kijken dan. En dit keer van voor naar achter. Oké, hou je ogen open. Geen probleem. Ik ben verslaafd aan ijs. Patrick, ik begin weer bang te worden. Hou mijn ogen open. Gaan we doen. Hey, mijn ijsje. Hij was net zo lekker koud. Open dicht. Veel te eng. Ik kan je oogleden niet openhouden. Ze zijn te glimmerig uit. Nee, dat is de film weer afgelopen. Wat? Hoe kan dat? We wachten gewoon op de volgende. Ik moet u teleurstellen. Dit was de laatste voorstelling. Oh, maar hoe laat is het dan? Het is 1 minuut voor middernacht. 1 minuut voor middernacht? Dan komt de visserman tevoorschijn. Redden, Patrick! We moeten naar huis! De visserman! Tijd voor de confrontatie met de echte visserman. Oh, jongens, dit wordt lachen. Hallo? Wie is daar? Wat is dat? Maar er zit iets vast. Wacht eens even. Oh ja, lekker jeuken. Ietsjes mee naar links. Oh ja, heel goed. Bingo. De visserman!
Misschien was dit toch niet zo'n goed idee. SpongeBob! SpongeBob! Word wakker! Hij is hier! Wie is hier? Wacht, ik doe het licht aan je gezicht! Oh. Zo. Wie is hier dan? Is er iemand hier? Dat zei jij! Oh ja, de visserman is hier! De visserman! Met onze haken! Hoor die sukkels nou, wat een stelletje hopeloze kleuters. Ik moet er echt mee stoppen. Maar het is te leuk. Maar zeg niet dat ik je niet heb gewaarschuwd. Gewaarschuwd waarvoor, meneer Krabs? De haken, mijn maatje. Ze zijn terug. Pas op voor de haken. De haken? Ja, de haken. Ze hangen daar en lokken je met hun mooie vormen en verleidelijke kleuren. En net als je denkt dat je het paradijs hebt gevonden, grijpen ze je vast en halen je ruw naar omhoog. En hoger, en hoger, en hoger. Tot je aan de oppervlakte bent, snakkend naar adem. En dan koken ze je. En dan eten ze je. Of erger. Wat is er nou erger dan dat? Souvenirwinkels. Laat ze me niet vangen, meneer Krabs. Rustig maar, jongen. Ze krijgen je niet. Niet zolang je naar die oude meneer Krabs luistert, tenminste. En nu terug naar de keuken. Tijd is geld. Ai, ai, meneer Krabs. Goeiemorgen, kokant vriendje. Hey, Patrick. Gratis. Het is kermis in de stad. Kom mee, daar gaan we. Ik kan nu niet weg. Ik ben in het werk. Maar het is toch geen weggaan? Je neemt gewoon een pauze. We gaan naar de kermis, we gaan naar de kermis. We gaan naar de kermis, we gaan naar de kermis. Daar is het SpongeBob. De kermis is weer terug in de stad. Ik wil overal vooraan in de rij staan. Waar is iedereen? Geen idee. Er was hier daarnet wel een jochie. Het lijkt niet op een normale kermis. Het spijt me. Patrick, stop! Niks aanraken! Dit is geen kermis, Patrick. Dat zijn haken! Volgens meneer Krabs zijn ze heel gevaarlijk. Ik zie hier geen enkel gevaar in. Hoe kunnen ze nou gevaarlijk zijn? Kijk, ze zitten vol met gratis kaas. Ik weet alleen dat meneer Krabs zei... Patrick, niet doen! Lekker. Niks geen gevaar, hoor. Probeer het eens. Maar meneer Krabs, die zei... SpongeBob, kijk nou eens gewoon. Ziet dit er zo'n gevaarlijk uit? Patrick, nee! Vind je dat je me op, SpongeBob? Of wil je soms dat ik dit stuk kaas helemaal in mijn eentje om? Help! Patrick, help! Patrick, help! Patrick, kom terug! Mijn beste vriend, zomaar opgetakeld! Patrick, je leeft! Wat dacht jij? Je zou het ook eens moeten proberen. Maar hoe zit het dan met de oppervlakte en de souvenirwinkels? Je laat gewoon los voordat je te ver naar boven gaat. Meneer Krabs zei dat ik die dingen moest mijden. Heeft hij soms gezegd dat je er niet op mag klimmen en rijden als een paardje? Nou, ja. Nee. Dat heeft hij niet gezegd. Nee. Dat heeft hij niet gezegd. Ben je klaar? Klaar? Ik heb natuurwetten genegeerd. Ik ben een spons. Ik was een sukkel. Ja, echt. Mijn soort heeft geen botten. Blijf je altijd thuis? Is dat niet wat eenzaam dan? Ik ben niet eenzaam. Ik heb al mijn vrienden om me heen. Kijk maar. Dit is Euro. En Chip. En dit is mijn vuile zakdoek. Maar en je baan dan in de krokante krab? Geen probleem.
Een hele lange spatel. En wat eet je dan? Ik ben een spons. Ik leef op lucht. SpongeBob, op laat zul je toch een keer naar buiten moeten. Luister, ik zei toch dat ik dit huis nooit meer zou verlaten. Nooit meer, nooit meer. Nooit meer, nooit meer, nooit meer. Nooit meer, nooit meer, nooit meer en nooit meer, nooit meer. Nooit meer, nooit meer, nooit meer, maar dan ook nooit meer. Nooit meer, nooit meer, nooit meer, nooit meer, nooit meer, nooit meer en echt nooit meer. No, nooit meer, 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 nooit meer. Dank je, Chip. Op een avond, terwijl hij de burgers aan het snijden was, gebeurde het. Hij vergat het geheime recept. Nee. Hij waste zijn handen niet. Nee. Abnormale porties. Nee, hij sneed per ongeluk zijn eigen hand af. Je bedoelt zo. Of meer zo. Of zo. Of zo. Of zo, of zo, of zo, of zo, of zo, of zo. Ja, maar of zo. Hij was geen spons. Dus? Dus het groeide niet aan! Ah, nee! SpongeBob! SpongeBob! Ah, ja. SpongeBob! Oh, nee! Het spijt me zo! Mijn beste vriend! Vertrapt in alle chaos! Verstikt in een gewone plastic zaak! Dat is je vriend niet, hersenloze ster! Dat zijn schoonmaakspontjes! Dus ik heb mijn beste vriend niet laten verpletteren? Juich nou niet te vroeg. SpongeBob! Oh nee! Oh, dit zal ik mezelf nooit vergeven! Nee, dit is allemaal jouw schuld! Oh, hi Patrick! Wat heb ik gemist? SpongeBob, je leeft nog! Patrick, waar is je arm? Maak je geen zorgen, SpongeBob. Ik ben een zeester. Armen groeien weer af. Zie je? En hoe gaat je voor de zeesterren? En bij deze beloof ik plechtig dat mijn beide krachtige handen enkel zijn om dingen te repareren. En ik begin nu. Ja, mooi werk, Patrick. En met heel veel gevoel voor detail. Ta-da! Patrick, jij zou geen klappen meer uitdelen. Dat klopt, maar soms groeien aan ledematen ook weer nieuwe zeesterren. Ha-ja! Een seizoen later. Oh, het leven van een schelm is te gek! Het wordt koud hier. Het is vast herfst. Ik ben er niet blij mee, schelpen. Maar het wordt hoog tijd dat jullie richting warmere oorden vliegen. Niet zo triest. We zien elkaar volgend jaar weer. Dat beloof ik. Ga nou maar. Het leven gaat door. Tja, dan trek ik ook maar eens naar huis. Zo, het heeft een heel seizoen gekost, maar het is eindelijk schoon. De schelpen! Ze zijn terug! Ah! Oh, wacht, Octo, ik ben het maar. Spuugpoel! Wat heb ik gemist? Oké, veel plezier jullie! Het is fijn om weer thuis te zijn. Hallo allemaal, ik ben terug! Dit gaat me best goed af. Patrick, wat doe je? Als ik je niet als vriend kan hebben,
Dan moet ik hem maar als trofee vangen. Ik heb zelfs deze mooie pot voor je uitgezocht. Patrick, ga naar huis. Ik ben nu een kwal. Rex, zie je wel? Rex, zie je nog steeds? Je zult er goed uitzien aan de muur. Ik ben voor altijd vol, Bob. Nou heb ik je, SpongeBob. Oké. Dus dit is hoe de zaken ervoor staan. Ben je niet tevreden? Oké, dat is voorbij. Terug naar de kwallenzaken. Gelei. Mijn kwallenbroeders zijn terug. Gegroet, kameraden. SpongeBob geeft een dansfeest op de bodem van het meer. Geef het door. Er is een dansfeest op de bodem van het meer. Geef het door. Dansfeest, bodem van het meer. Geef het door. Kinderen zijn Mijndert. Mijndert? Mijndert! Geen paniek, kinderen! Mevrouw Puff schiet jullie te hulp! Blijf kalm, SpongeBob. Mevrouw Puff is hier om je te redden. Me te redden? Waarvan, mevrouw Puff? Van dat je zinkt naar de bodem van het meer. Huh? Je hoeft ons niet te redden. We houden hier een dansfeest. Dus vinnetjes van de vloer, mevrouw Puff. Oh, Neptunus zij dank. Jullie zijn veilig. Wacht eens. Houden jullie een dansfeest? We zijn expres zo diep gezonken. Ja, espresso. Jullie deden het expres, hè? Voor een dansfeest? Ik heb jullie toch gezegd dat de belangrijkste regel van het meer is... niet zinken. Zo kan ik het tenminste in het oog houden. Ho even, waar is Patrick? Hey, mevrouw Puff! Ik geloof dat ik het zwemmen eindelijk een beetje begin te leren. Ik denk dat ik moet overgeven. Meneer Krabs, alles goed? Ben je soms moe? Meneer Krabs! Ik ruik geen pols meer. Wat is dat? Is daar iemand? Je mag me niet zien. Meneer Krabs? Laat me maar. Maar u leeft nog! En...
bent bloot. Het is waar. Ik ben in de rui. Wat is de rui? Nou, als een krab te vet wordt, dan verliest hij met de tijd zijn casco. Die valt af. Wauw. Pantserbuikkrab kan zo toch niet op die reunie verschijnen? Ik ben roze, zacht en niet mannelijk. Slap, vet. Het is spierloos! Daar, daar, zelf! SpongeBob! Sorry voor de ruige taal, meneer Krabs, maar u gedraagt zich als een krab die nooit een panzer aan heeft! In uw marinetijd was u onverschrokken! De krab van toen huilde niet als een baby als het eventjes een beetje tegenzat! Yeah! Nou, dan bent u een beetje licht roze en vlezig, vrouwelijk en mank en slap en afzichtelijk! En... Ik kan me nooit meer ergens vertonen! Zalige, gewelfde schatje. Ik zie haar, meneer Krabs. Een krabburger met kaas. Een klassieker. Niet dat broodje, jongen. Het gewelfde schatje dat het broodje eet. Oh. Nee, dat is maar rijinstructrice, mevrouw Puff. Mevrouw Puff? Oh, ze is getrouwd. Nee, meneer Krabs, ze is alleen. Wat is er gebeurd met meneer Puff? Daar wil ze niet over praten. Zo, juffrouw Puff, het feestje kan beginnen. Het spijt me, juffrouw Puff, ik weet wat ik fout doe. Geen probleem, juffrouw Puff, ik heb het nu door. Nee, SpongeBob, niet nog een keer. Oh, oh nee, we vliegen. Ja, dat is maar goed ook. Nog één botsing en u was absoluut ontploft. Wacht, ik pak het stuur. Nee, SpongeBob. Oh, niets meer aanraken. Ja, joh. Daar ga ik. Ha, juffrouw Puff. Hoe voelt u zich? Heel slecht. Wat is er met me gebeurd? Ik ben bang dat u een ernstig ongeluk heeft gehad. Op het moment dat u crashte, is uw interne luchtblaas gescheurd. Oh, nee toch. Zal ik ooit weer de oude kunnen worden? Nee, mevrouw. U zult nooit meer lekker kunnen puffen. Dan moet ik u voortaan maar juffrouw Plof noemen. Willybrook. Alle zeebewoners hebben een sterk gevoel voor de seizoenwisselingen. De zeester bijvoorbeeld. Even krabben aan zijn onderbroek. En hij weet... Het is lente! Dan doet de zeester zijn trui uit, vouwt die op en bergt hem op tot de winter. Oh, dat soort beesten heb ik nog nooit gezien. Onder het slijm. Maak je geen zorgen, Patrick. Ik ben een spons, weet je nog? Blijf staan. Je lekt. Oh, Patrick, één moment. Ik moet mezelf even uitwringen. Oh, ga je gang. Begrijp ik dat u een geheime vaardigheid heeft waar niemand iets van weet? Sluit als een bus, Rob. Ik heb het eekhoornrecord voor de meeste nootjes opbergen in mijn wangen. Wauw! Kunt u daar een demonstratie van geven? Tuurlijk! Toevallig heb ik nog een aantal hazelnoten bij de hand. Indrukwekkend. Ik kan me niet voorstellen dat daar nog wat bij past. Oh, nou, well, you ready for well? Wauw! Ongelooflijk! Oh, Rob! We zijn er klaar voor! Nou, luidjes, het lijkt erop... Zo voelt pijn aan je noten. Sorry, Sandy. Hey Rob, zullen we straks terugkomen? Ja, dat lijkt me toch.
Mijn been! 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 Yeah! Ahoy, Sandy! Huh? Auw! Hey, SpongeBob! Straks verlies ik mijn rodeo-titel! Wat kom je hier doen? Nou, jou redden uit dat rodeo-ding! Je hoeft me niet te redden! Oh, kijk uit! Die dolle kikker krijgt het op zijn heupen en komt recht op je af! Hebben we Sandy gered? Nee, helaas niet, Patrick. Hebben we geld verdiend? Oh, cactus! Die dolle kikker heeft SpongeBob te pakken. Hou vol, ouwe makker! SpongeBob, laat rodeo aan mij over. We zijn beter in paardrijden en bont maken en roeien. Jullie zijn wel beter in zwemmen, maar wij kunnen koren maaien en hooien en vee houden en vissen. Oh! En uitschelden natuurlijk. En verdrinken, vergeet die ook niet. Dat is een goeie octo, hè? Zo enthousiast hoeft ook niet. Nou, toegegeven, zo'n kluns ben je nou ook weer niet. Voor een eekhoorn. Maar ja, je blijft toch maar een landdier. Eekhoorns kunnen alles doen wat ze willen. Maar vast geen dubbele krabburger deluxe in één hap opeten. Geef hier. Ze noemen me namelijk niet voor niets, Wang. Oh, dit is maar één ding. En kun je dit? Iedereen in mijn familie kan dat. En waar dacht je hier vandaan? Kun jij jezelf laten ontkiemen? Nee, hè? Nee, hè? Nee, hè? Nee, hè? Nee. En het belangrijkste, kun jij dit? Waarom zou ik dat domme gedoe nou allemaal moeten kunnen? Daar heb je niks. Nou, gaan jullie nog of niet? Weet je eigenlijk... Kunnen we niet, want... We zijn te laat voor... Het trainen. Oh, jullie training om wezels te worden? Hey, wij zijn niet bang toevallig. Mijn popcorn! Wij zijn heus niet bang, we doen het wel. Zo, missie volbracht. Luister, als jullie niet één miserig minuutje boven water kunnen blijven, hebben jullie verloren. En bewezen dat landdieren beter zijn dan zeedieren. No way, Sandy. Wij kunnen heus wel boven water. Ja. Wij zijn niet bang voor jouw stomme land. Nee. Wij zijn zeedieren. Ja. Oké. Nou, daar gaat-ie. Wacht, jongen. Alsjeblieft. Bedankt, meneer Krabs. Oké. Daar ga ik. Hey, dit valt best wel mee. Dit gaat best. Hey Patrick, kom maar naar boven. De lucht is prima. Ik doe het snel, zodat het eerder voorbij is. Kanonskogel. Hey, ik ben mijn broekje kwijt. Hoi SpongeBob. Toppie Patrick, je bent ziet er. Ziet er goed uit hierboven. Kom maar, meneer Krab, kom maar. We verlaten de sloep en gaan aan land, meneer Octo. Land! Oh! Ja, prima, meneer Krab. Oh, ja. Kom op, Octo, anders mis je alle droogte. Kom op, Octo. Octo, Octo, Octo. Nou, dan maar. Maar leuk is anders. Octo, Octo, Octo. Want nou? Nou, daar zijn we dan. Dit is best makkelijk. Misschien zoek ik hier wel een tweede rotsje. Zodra je landbenen hebt, valt het best mee. Wij zijn de meesters van land en zee.
een landbewoner. Hallo, wij zijn van onder water. Ken jij Sandy Wang? 3, 2, 1. Zo, krijg nou wangen. Het is gelukt. Ik ga ze feliciteren. SpongeBob. Patrick. Waar zijn ze nou gebleven? Nassie Rames! Jullie mogen mijn vrienden niet opeten, vleugelratten! Zo, meneer Squarepants. Zo te zien heeft u het schuim. Ik zal u daarvoor behandelen. U laat nog toch geen oude tijdschriften lezen, hè? Nee, gekkerd. U krijgt een sponsbehandeling. Oh, hand! Dat klinkt al! Hé, ik kan weer ruiken! Ik ruik weer! Oh, wat lekker! Ik voel me zo goed als nieuw. Ik hou van de dokter. Hier is je lolly. Een lolly, wauw. Hey dok, ik heb ook opeens het schuim. Oh ja, dokter Patrick. Voor u hebben wij een speciale behandeling. Hé, wacht! Dat doet pijn! Hé, wacht! Hier klopt iets niet, hoor! Je kunt nu niet weggaan! Je verpest het! Adem is niet goed, Patrick! Adem is heel slecht! Je durft gewoon niet! Maak je geen zorgen, je doet het toch goed? Ja, dit mag je niet verpest. Waar ben ik nou weer beland? Er is hier geen water. Dat zei ik je toch? We moeten hier wegwezen. Je doet het helemaal verkeerd. Wacht, nee. We moeten hier weg. Moet je eens kijken. Dit vind je vast lekker. Zo, dit moet genoeg zijn. Als je water wilt hebben, moet je het gewoon vragen. Ik breng een toast uit op mijn nieuwe vrienden. Wacht maar even. Jullie houden toch wel van sterke thee, hè? Drink op! Volgens mij is dat blubber. Blubber? Papa! Roep je dochter terug, Kraps! Roep haar terug! Het is een grote meid, Plankton. Ik kan haar niks meer vertellen. Pas wel een beetje op. Parel ziet er zo hongerig uit. Weg, walvis! Ik weet wat jullie doen met organismen zoals ik. Ik ken die documentaires. Wat gaat hij daar nou in de vriezer doen? Niks zeggen! Ik eet sowieso veel liever zeewier dan Plankton. Plankton poept in zijn broekje voor walvissen. Luister, mooie dochter. Je redt de winkel en het grote geheim. Maak ons maar eventjes los. Ik wil geld. Oké. Je gaat steeds meer op je vader lijken. Cool, papsie. Zeg, loop op weg naar huis even langs de maatemmer. Maak Plankton goed bang. Dan wil ik nog meer geld. Heb jij nog klein geld? Vast! Alsjeblieft, koop me wat moois. Hé, maar dit is toch geen geld? Klopt, dit is beter. Hier betaalt je vader mijn salaris mee. Meneer Krap zijn eigen feesteuro's. Oeh, dat was niet helemaal de bedoeling. Doe, Parel. Ik doe je huiswerk wel. Ga toch heen. Ik vind de maatemmer echt helemaal stom.
In dat geval, parel, wil ik een paar dagen een jurk van je lenen. Wat? Mijn dappere echtgenoot is terug. Hoe mislukt het dit keer? Krapse walvis! Je bedoelt die grote, angstaanjagende tienerdochter van hem? Ik hoor het cynisme in je stem, Karen. En dat bevalt me niet. Je weet best wel hoe mijn familieleden aan hun einde zijn gekomen. Oké, als je klaar bent met zielig doen, kun je dan even de vuilniszakken buiten zetten. Hou op. Niet zo kietelen. Octo. Ik doe niks, meneer Krabs. Gerrit de Slak. Je weet dat het onbeleefd is om krabben af te likken zonder het eerst te vragen. Hij vindt het zelfs lekker, SpongeBob. Het blijft een derrieter, weet je wel. Kijk, ik ben zo goed als clean. Genezen. En hij vreet alles en iedereen schoon. Zelfs Octo. Nu ik! Waar zijn je manieren? Dames eerst! Kent u de uitdrukking zeesterren eerst? Ik veronderstel dat ik voor mag, want ik heb een bekakt accent. Hé, geen ruzie maken. Ik heb een passende oplossing gevonden. Speciale aanbieding, jeukvrij, voor €5. Wilt u ook een krabburger bestellen? In het licht van de huidige situatie lijkt me dat een overbodige vraag. Ik wil er graag 2. Oké. Kijk eens aan, meneer Krabs. Zo, we gaan nu eens even lekker grondig ontjeuken. Kijk, Gerrit, ik ben weer helemaal schoon. Je bent de beste derrieter die een sponsor kan wensen. Ai, en een joekel van een geldmachine, SpongeBob. Hup aan het werk. Kijk eens, ziet er goed uit. Huh? Niks aan de hand, Octo zei het. Gerrit, niks aan de hand. Geef niks, ik ben toch rechts. Nou ja, of ik geen nieuwe schoenen meer te kopen. Ik neem het terug, Gerrit. Er is wel iets mis met me. Ja. Ik hoop van harte dat ik nooit meer een slak hoef te zien. Welterusten, Clary. Wie kan dat zijn, alsof ik dat niet weet? SpongeBob, ik had je toch al gezegd, er is niks aan de Miauw! Miauw, miauw! SpongeBob! Oh, Neptunus, wat heb ik gedaan? Het is allemaal jouw schuld. Oké. Kalmeer een beetje, Octo. Miauw. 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 Nou had ik die rotslak maar te eten gegeven. Miauw. Miauw, miauw. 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 Miauw
miauw, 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 miauw. Miauw, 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 miauw. Miauw, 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 miauw. Miauw, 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 miauw. Hou je koppen dicht, jullie! Miauw, miauw. Miauw, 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 miauw. Miauw, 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 miauw. SpongeBob Junglebrook roept zijn dierlijke vrienden. Oh, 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 oh. Dat klopt, Gerrit. Ik ben geen junglejongen. Ik ben een doos met noodrantsoenen. Ik breng eten naar het hongerige leger. Ik loop net op tijd voor het stierengevecht. Toro, Toro, Gerrit. Toro, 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 Gerrit. Hey, Toro, hey. Olé. Nu wat imitaties. Een man met een snorretje. Kijk mij nou, ik ben een man met een snorretje. Een piraat met een ooglap. Ah, ik ben een piraat. Een gewone fan met een ooglap. Ah, ik ben geen piraat. Doe nu een gele idioot met een stom stukje papier. Hoe deed hij dat? Kunnen jullie een beetje stil zijn? Vergeet het maar. Waar zijn jullie eigenlijk mee bezig? Patrick en ik oefenen onze favoriete geluiden. Ik doe een dolfijn, lachend. En mijn favoriete geluid is de klaagzang van de blauwe walvis. Huh? Hoor je dat geluid? Wat hoor je dan, Frank? Dat lied. Dat is net Martha. Frank, hoe vaak moet ik het nou nog zeggen? Martha is niks voor jou. Ze is veel te knap. Waarom maken jullie dat vreselijke geluid? Het is een activiteit uit ons favoriete weekblad, Simpleton. Daar staan allemaal simpele dingen in die je kunt doen. En dat is vast een hele uitdaging voor jullie. Inderdaad. Ja, en ik ga er echt veel slimmer van kijken. Kleedersjongen, je ziet eruit om op te vreten. Mmm, yeah, baby. Misschien een druppie tandpasta? Dat zal SpongeBob vast wel in huis hebben. Hé, hey, kijk nou, dat is die gozer zijn kam. Oh nee, nu zit er boven ook nog iemand in mijn toiletkastje. Huh? Ik hoop dat ze van mijn kam afblijven. Oeh, een beetje fris is het hier wel. Hé, hey, dit feestje begint lekker ruig te worden. Alleen de echte, echte meneer Krabs kan dit weten. Als we het hebben over het geheime recept op de derde woensdag van januari en het regent niet buiten en we gorgelen met vanillevla, wat doen we dan? Dat is makkelijk. We doen, het is januari. Met vanillevla dan. Pas. Wacht, SpongeBob, geef me nog een kans. Wacht! Vaarwel, imitatie Krabs. Doedeloe. Ik wist gelijk dat u het was, meneer Krabs. Alsjeblieft. Dankjewel, SpongeBob. Ha, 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 ha. Ha, ha. Oeps. Ha, ha. U vergeet uw gelukseuro. Ha, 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 ha. Doink. Dit is uw geluksdag. Het zelfvernietigingsmechanisme is geactiveerd. Over 10 seconden gaan we knallen. Zelfvernietigingsmechanisme? Dat is geen goed idee geweest. Auw. Dat was dus plankton. Oh, oh. Help! Ah, ga weg! Meneer Krabs! Lekker zeg. Weg jij, hongerige hand! Weg! Help! Oh, meneer Krabs, het spijt me. Ik dacht dat u de neppert was. Ah, dat geeft niet, knul. Als het geheime recept maar veilig is. Die euro, die trek ik morgen van je loon af. Ha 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 ha
SpongeBob, Octo, welkom terug. Hoeveel hamburgers hebben jullie verkocht? Geen. Wat in frituur, vetstap hebben jullie de hele dag gedaan? Wegwezen, ik wil jullie niet meer zien tot jullie een krabburger hebben verkocht. Sorry jongens, mijn maag en ik zijn knorrig. Het was zo druk dat ik zelf niks heb kunnen eten. Ahem, dat wordt hem. 5 piek. Ah, goed dan. Hier, komt toch weer in de krokante kas. We hebben eindelijk een krabburger verkocht. Ik kan eindelijk terug naar huis. Kijk eens aan. Hey SpongeBob, ik heb alle bladeren op. SpongeBob, wat doen al die bladeren hier? Je zou ze toch aanharken? Ja, maar dat heb ik gedaan. Maar het ligt hier nog steeds vol. Sandy, ik kan niet sneller harken. Het zijn best grote blaadjes. En bovendien breken ze steeds door midden. Ga dan maar iets anders doen, SpongeBob. We moeten een beetje opschieten voordat het te laat is. Waarom opeens die haast eigenlijk, Sandy? Dat weet je toch, SpongeBob. Ik ga volgende week winterslapen. Winterslapen? Wat is dat? Dat is wanneer ik de hele winter ga slapen. Kan ik dat ook? Nee, Dommy. Dat doen alleen zoogdieren. Sandy, ik weet niet of je het gemerkt hebt, maar ik ben voor 100% een zoogdier. Genoeg klessenbest, SpongeBob. Ik heb nog maar weinig tijd. Hoezo, Sandy? Wanneer gaat dat winter schoonheidsslaapje beginnen? Over 1 week. Maar Sandy, dan hebben we nog 1, 2, 3... Nog 186 uur speeltijd. Dat zeg ik toch? En er is nog zoveel te doen. We hebben bergen werk. Bergen? We moeten springen, hollen, opstaan. Opstaan? En doorrijden. Rijden? Ik wil nog niet gaan slapen. Wacht, Sandy. Ik kan toch niet werken als ik slaap? Sandy. Wat? Sandy, ik wil best de vrije tijd die ik nog niet aan meneer Krabs heb verkocht aan jou opofferen. Nou, dat is fijn, SpongeBob. Want de komende 7 dagen is het jij, ik en deze zweetbanden. Dat lijkt wel een iets te dikke Sandy-pop. Volgens mij is dit ding Sandy. Winterslaap is zeker geen schoonheidsslaap. Ik heb genoeg van je vuige streken, linkerloetje. Ik ga jou en je lelijke partner vieze Harry Morris leren, zowaar ik Sandy heet. Ze is vast aan het dromen over het Wilde Westen. Kijk uit, Sandy. Ik ben Pistolenbob. Jou krijg ik wel. Er is plaats zat in de bak voor belastingontduikers zoals jij. Maar ik ben een hele snelle jongen, hè? Ja, razendsnel. Goed je best doen. Kom, we springen in de taxi. Sneller, sneller. Nee, ik krijg jullie wel. Jullie zijn me stel duivels net als tandartsassistentes. Kom mee, Patrick. We moeten er maar niet langer storen. Dat is niet gestoord. Dit is gestoord. Wat is SpongeBob? Mijn naam is Patrick. Ja hoor, je kan mijn rug op. Gepakt, Pistolenbob! Je had buiten de grenzen van Texas moeten blijven! Sandy, wij zijn het! Je vrienden SpongeBob en Patrick! Nee, Sandy, ik kan de stomerij niet betalen! Ik ga jullie vullen en een paar mooie laarzen maken! Het is voorbij. Oeh! We moeten er maar niet meer wakker maken. Eigenlijk zouden we ergens oordoppen vandaan moeten halen. Ja, ik heb alleen wat watten in mijn navel. Oké dan, Pet! Ik
Ik snij je neus eraf. Flapdrollen. Nou, dat zal wel werken. Hé, hey Sandy, werkt goed, hè? Hey Sandy, als je ons kunt horen, doe maar alsof wij er niet zijn. Hey Sandy, niet wakker worden. Auf Wiedersehen, Sheriff Sandy. Bataar. Kijk, Spongeger. Help. Oh! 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 Oh!